Welkom bij weer een nieuwe video van de Dutch Metal Hunters. Ken je mij nog niet? Ik ben Sebastiaan en vandaag ga ik met de First Swing op het veldje lopen. Het is meer een evenemententerrein, dus ik ben heel benieuwd. Ik wil in ieder geval 1 muntje vinden, dat is mijn doel. Meer mag altijd, dus we gaan kijken hoe die het doet. Zie jullie daar. Zo. Nou, jullie eens even kijken. Ik ben al veel vaker geweest. Maar goed, je hebt nooit alles gehad natuurlijk. Nou, hem aanstaan. Volledige power, als alle streepjes zijn, alle discriminaties. Dus ik heb alle 3 aanstaan. Geluid staat op hard. Dus we gaan gewoon maar eens zoeken. Ik laat gewoon de camera aanstaan en we zien wat we tegenkomen. Geeft een goed teken. In de middenrange, dus gewoon kleine muntjes zijn. Waarschijnlijk valt €2 daar ook in weg. Ik denk in dit geval dat het gewoon het ijzer is. Ja. Grote ijzer. Ja, op zo'n veldjes als deze kom je zoveel verschillende dingen tegen. Treklipjes, bierdoppen, vlugeldopjes, en we hebben ook evenementen gehouden hier dan. Maar ja, daartussen liggen ook de leuke dingen. Zoals de muntjes. Nou, ik kijk alleen nu even voor degene die op het middelste vakje zitten en die... Dus ik gooi heel even de ijzer uit, want ik heb niet zo mega veel tijd vandaag. Dus dan ga ik het kleine ijzer er even uitgooien. Dus dan gaan we alleen voor de mid-conductors en de high-conductors. Die springt een beetje over van de eerste naar beide vakjes. Even met de pinpointer. Het zou hierin moeten zitten. Het is in dit geval een stuk lood. Een groot stuk lood. En dat is natuurlijk ook een metaal waar geen ijzer in zit. Dus laat natuurlijk altijd, doe je netjes je gaatje dicht, heel belangrijk. Nou, als ik 1 minpunt mag opnoemen, kijk, die zijn er altijd. Dat is dat de armsteun is vrij krap, klein. Niet zo heel lang, dus dat, maar goed, het is zeker te doen. We kunnen natuurlijk niet alles willen, hè? Die valt in het laatste, dus een high conductor. Geeft ook
Groen lampje aan. Nou. En normaal gesproken zou ik ook een pinpointer meenemen, maar dat heb ik nu expres niet gedaan. Omdat je als beginner die ook vaak niet hebt. Ah, kijk. Een bierblikkie, maar die lag echt wel diep. Sowieso diepgang op de grotere vondsten. Dat heeft hij. Zou hierin moeten zitten. Ah, een trekklepje. Dus ja, op dit soort veldjes is het toch altijd wel verrassend wat je tegen gaat komen. Kijk, die bergjes zitten vaak mensen op. Dus daar liggen ook wel vaak de muntjes. Etcetera. Nou, in eurogeld dat sowieso eigenlijk nooit zo heel diep. Maar als je beginner bent, dan raad ik je wel aan om eventueel een pinpointer erbij te kopen. Het scheelt je heel veel tijd. Deze kant van het kluitje. En helaas een trekklepje. Maar goed, dit hoort er ook bij. Je vindt het meeste troep. Dus hou dat vooral in je achterhoofd. Je gaat troep graven, 100%. En dat zal als je het eerste vakje uitzet wat minder zijn. Als je de eerste aanzet, dan zal je ook veel meer ijzer graven. Maar ja, ik zeg, soms kan in die ijzer range ook wel eens een verrassing naar de grond komen. Dat is het leuke. Ik denk dat we het eerste muntje hebben. Nee. Het is een knoopje. Van een spijkerbroek. Maar goed, dat is al iets anders dan een treklipje. Een knoop. Als je denkt, wat hijgt hier als een oud paard. Ik ben de hele tijd heuvel op, heuvel af aan het lopen. Dus conditie van een cola blikkie. Dus dat is niet veel. Zo weer lekker rustig weer.
Kom op. Het eerste muntje. Daar gaan we natuurlijk voor. Ah, dit is folie. Ja, ook dat hoort erbij, folie. Ja, bij bomen heb je vaak ook wat meer kans. Omdat ze in de zomer gaan ze vaak toch even onder een boompje zitten. Nou ja, hebben ze een klein gat in de zak, dan rolt dat er vaak uit. Waarschijnlijk zit het in de kluit. De cloud. Ah. Ja, die liggen heel veel hier ook, treklipjes. Dus die zullen we ook wel blijven vinden. En goed, als je die niet graaft, dan graaf je ook geen goud. Dus dat moet. Deze schreeuwt. Het zou een euromuntje kunnen zijn. Zo is 50 cent bijvoorbeeld, die schreeuwen er ook gigantisch over. Of 20 cent. Ha, yes. Daar is de eerste 10 cent. Yes, eerste muntje. Nou, die zat denk ik op een centimeter of tegen de 10 aan, denk ik. Altijd even checken of er nog meer in zit. Want soms verliezen ze meer muntjes bij elkaar. Dus het eerste muntje is binnen. Hoe leuk is dat? Die lijkt niet heel diep te liggen. Wat is dit? Million, Lady Million. Oh, dat is een label van een parfumfles. De fles ligt er helaas niet bij. Wat zal het zijn? Wat is dit? Ik denk blik. Ja, een stukje blik. Ja, als mensen blikjes op het gras gooien, dan gaat de grasmaaier eroverheen. Dan krijg je helemaal van dit soort rotzooi tussen je grond, helaas. Dus ook dat zal je veel vinden. En daar hebben we nog een stukje. Ja. Waarschijnlijk hier een heel bierblik of energiedrinkblik verspreid over dit hele stukje. Dat is weer een hoog geluid. Als je het hoge geluidje hoort, dan weet je ook dat het laatste vakje geactiveerd is, zeg maar. Dus het kan een muntje zijn of iets anders.
zit een beetje aan deze kant. Het zit hier. Ergens. Voilà. Nou, ik maak er niet echt... het volgende muntje. 20 centjes. Even weer een beetje kan fatsoeneren. Ik heb niet heel netjes gedaan dit gat. Maar we maken er ook weer wat knaps van hoor. Maar, tweede muntje. Nou, dit is 20 cent. Toen, eerst 10 cent bedoel ik. Toen een 20 cent. Nou, de volgende moet 50 cent worden natuurlijk. Of hij gaat meteen naar €1. Het zit wat dieper in de kluit, denk ik. Of eigenlijk wat minder diep bedoel ik eigenlijk. Een treklip. Lag denk ik op zo'n 15 centimeter. Aan het balkje wat hier ook komt, dat streepje, dat geeft de diepgang of de diepte aan. Dus soms als je een hard signaal hebt en hij geeft 3 van die streepjes aan, dan is dat vaak ook wat groter. Is van groot ijzer, maar je weet het pas als je het opgegraven hebt. Dat kan ook zomaar een telefoon zijn die wat dieper ligt, of een bos sleutels of een horloge, zeg het maar. Dus soms echt geen touw op vast te knopen. Zo, de heuvel weer op. Toch eens even het vlakke stukje een beetje bekijken. Dat zit de jeugd ook vaak, hè. Gooi fiets op de grond, jas op de grond. En dan lekker zitten en chillen. Maar goed, de meeste pubers zijn tegenwoordig platzak. Onder de boom. Oh, wat is dat? Denkblik. Ja. Nou, het middelste blokje. Oh. Het zit in ieder geval hierin. De machine er even bij. Dan handje voor handje. Normaal als je een pinpointer hebt, zo'n ding wat ik nu in beeld heb laten zien, dan kun je gewoon het object eruit zoeken of je vondst. Ja, die heb je ook. Vlugeldopjes komen ontzettend mooi binnen. Ik zal er hier al echt, nou, ik denk wel een paar honderd uit dat hele veld hier gehaald hebben. Maar goed, tussen al die zooi liggen hele leuke dingen. Best wel wat ringetjes gevonden hier. Het ligt elke zomer ook best wel vol. Veel muntjes. Ook nog wel eens een paar duitjes. Omdat het is ook oude grond wat hier naartoe gereden is.
Dus je hebt ook soms kans dat je een oudere vondst hebt. Oh, dat zit hier ergens. Het was geen hele diepe vondst. Ah, kijk. En weer 20 cent. Oei, derde muntje. Nee, ik ben net een half uurtje bezig, denk ik. Misschien nog niet eens. Zo heb je je metaaldetector snel terugverdient, of niet? Het is natuurlijk ook geweldig als je op vakantie gaat. Naar het buitenland of zo. Dat je daar misschien vraagt of je op de camping mag zoeken in een speeltuintje of zo. Of een bosje wat erbij zit. Of zwemwater. Zwemwater is ook altijd wel goed. Deze kan een meter onder water. Nou, je hebt en het lampje als indicatie. Wat je kan zien met je duikbril op. En als je oren onder water doet, dan kun je het ook nog horen. Dus je kan op snorkeldiepte, dus armlengte zo'n beetje, kan je prima lekker rotzooien met dat ding. Dat is toch super leuk. Ik vind het zelf een treklipje. Ik vind het zelf altijd heel erg leuk om te doen. Waterzoek is wel een van mijn favorieten. Sowieso in de zomer lekker verkoelend. En ook heel verrassend wat je allemaal uit het water haalt. Zeker in het buitenland. Als je ergens bijvoorbeeld in Frankrijk bent met aan een mooi meertje. Nou ja, misschien dat je het beginstuk lekker een beetje kan rommelen. Totdat je echt super leuk. Nou, daarom is het ook een machine voor als jij bijvoorbeeld een dure metaaldetector hebt en die het mee wil meenemen op een stukje blik. Die het mee wil nemen op vakantie, dan is dit natuurlijk een mooi klein compact dingetje wat je zo in de auto gooit. En dan kun je toch een beetje, een beetje gaan zoeken als het begint te jeuken. Heel vaak heb je in de vakantie, nou, dat had ik nou een metaaldetector maar mee. En op deze manier is het heel simpel even. Je pakt een klein schepje. Nou, dat is heel groot. Nou, je pakt het schepje. Of als je op het strand bent, een klein zeefie. Je gaat lekker even lopen. Heerlijk in het zonnetje. Goed insmeren. Zeker als je in het water gaat. 2 jaar terug, vakantie. Dan dacht ik ook even, gaan even lekker met pulsdive. Een beetje in het water rotzooien. Maar mijn rug die kwam eigenlijk de hele tijd boven het water uit. Of eigenlijk net onder water, boven water. Dus ik was echt gigantisch verbrand. Mijn benen en mijn rug. Dus eigenlijk vanaf dat moment was eigenlijk mijn hele vakantie een beetje verpest. Dus het beste is nog, doe lekker een shirt aan. Dat is nog beter. Want de ervaring leert, als je eenmaal bezig bent, een uur is niks. Helemaal als je nog wat muntjes en zo of ringetjes begint te vinden. Dan is de verslaving daar. En dan ben je misschien het water niet meer uit te branden. Ja, soms kun je makkelijk nog een keer ergens overheen gaan. Want je pakt nooit alles. Het lijkt ook weer een iets groter object. Of het kan ook klein zijn, maar dan niet diep. Maar ik denk het eerste. Maar goed, je weet het nooit. Het valt niet mee. Nou, wat ben je?
Oh, hier is het. Een trekkclip was het. Kijk, zo'n first swing ook. Ik bedoel, voor kinderen is het ook handig. Want je hoeft er helemaal niet, geen moeilijke instellingen voor te doen. Om te kunnen zoeken. Dus dat is gewoon echt super leuk. En zoals je ziet, je vindt er echt wel wat mee. En nu vond ik die 10 en 20 cent zo'n beetje rond de 10, 12 centimeter. Maar ik denk dat je een 2 euro munt of een euromunt. En 50 cent ook wel. Die zijn wat groter. En die gaan echt wel naar... dat is vrij groot. Die gaan echt wel naar de... Die kun je echt wel vinden op een centimeter of 20, denk ik. Maar zoals nog even op vakantie of zo terug te komen, of misschien wel bij je voor de deur. Speeltuintjes met houtsnippers of met gras of wat dan ook, of met zand. Ja, er ligt ook best wel vaak veel. Helemaal als er nog nooit gezocht is, dan heb je zomaar eens kans op de jackpot. De club. Joe. Dus dat zou zeggen, gewoon eens proberen. Onder de schommels, onder klimrekken. De mandschommel, zeg maar, die is ook altijd heel populair. Zeer populair. Ik had, ja, ze hebben nou helaas kunstgras neergelegd, maar dat het nog houtsnippers waren, was dat wel altijd een van mijn beste plekjes om even te zoeken. Weet je, zomaar eens een 10 euro zomaar bij elkaar in een uurtje. In zo'n klein speeltuintje. En het wordt, als je een paar maanden later gaat, ligt er zomaar weer. Het vult zichzelf altijd weer aan, lijkt wel. Nou, ik ben op het lage gedeelte, dus waar de mensen normaal altijd liggen. De zonnen, de sunshine. Daar heb ik ook al heel veel weggehaald. Munten, ringen, heel veel vlugeldoppen hier al. Dus die zullen we wellicht ook gaan vinden nog. Of ik heb mazzel. Oh, ik dacht even dat ik een muntje, maar het is een kartonnetje. Van het vuurwerk, denk ik. Ja, ik kijk ook altijd, dus je ogen zijn altijd je tweede detector, zeg ik altijd. Soms ziet je oog iets eerder dan een detector. Als het op het zand of gras ligt, dus het blijft zoeken natuurlijk. Ik vergelijk dat maar een beetje met vissen. Daar zit je natuurlijk ook aan de waterkant te wachten. Je moet geduld hebben. En uiteindelijk dan gaat die dobber naar beneden en soms sla je mis. En soms heb je een dikke vis aan hangen. Hetzelfde met metaaldetectie. Je gooit het kluitje open. En vaak heb je de mispoest. En soms heb je zomaar een lekkere mooie ring of weet ik het wat. Of een munt natuurlijk. Dus ja, daar kun je het wel een beetje mee vergelijken. En als je nou denkt van, als je deze tijdje gehad hebt, ben ik toe aan een stapje hoger. Dan zou je bijvoorbeeld voor een Nocta Simplex kunnen gaan. Die is alweer iets uitgebreider. Of als je denkt, ik wil echt een megastap nemen. Ja, dan heb je ook nog de Legend. Die is multifrequent, dus die stuurt heel veel soorten signalen, zeg maar, de grond in. Zodat je een wat uitgebreide mogelijkheden hebt om te zoeken. Deze stuurt gewoon één frequentie de grond in. Dus ik in mijn hoofd dacht ik of 12 of 15 kilohertz. Dat is een beetje een gemiddelde frequentie waar je van alles mee kan vinden. Goudringetjes, zilveren ringetjes, muntjes uiteraard. Maar goed, als je al een stapje hoger gaat, bijvoorbeeld bij de Simplex, daar heb je ook weer verschillende spoelen. Dus een grote spoel, kleine spoel. Op een veldje hier waar vaak wat meer signalen zijn, dan pak je dan weer een wat kleinere spoel. Ga je bijvoorbeeld op het strand, op het nat lopen, dan pak je een grote spoel. Dus daar heb je maar wat meer keuze met spoelsoorten en zo. Wat ik al in mijn vorige video heb gezegd, als jij echt net begint, dan heb je helemaal geen zin om 100 euro's uit te geven aan een machine. Als je niet eens weet of de hobby wat voor jou is. Daarom hebben ze deze op de markt gebracht. Zodat je de hobby kan leren kennen voor eigenlijk een hele leuke prijs. Het is ook echt een goede detector, dus het zoekt ook echt, het kan echt wat vinden. En dat is niet heel onbelangrijk natuurlijk. Een beetje in deze hoek. Weer een treklipje. Ja, die liggen hier heel veel. Maar we moeten ze graven. Want de volgende keer kan het zomaar een ring zijn hoor. Geen idee wat het is.
Dat is ook wel weer leuk van deze, dat je inderdaad niet ziet wat het is. Dus je weet het pas als het eruit is. Niet dat je het op een duurdere machine wel kan zien, maar dan zie je VDI-getallen. Kijk, dat is de eerste vleugel. Dus dan heb je wel meer een indicatie van wat het kan zijn. Bijvoorbeeld als hij 40 of 42 op de Legend aangeeft, dan weet je vaak al het is of 20 cent of een euro. Maar dat zie je hier niet. Dus dat is wel leuk. Dan zei ik ook al, zoiets is ook wel eens verrassend gewoon. En nou 3 muntjes. En ik heb wel eens gehad dat ik minder dan 3 muntjes vond. Dat ik er echt maar 1 had of zo. 20 cent of zoiets, weet je wel. Die dagen heb je ook. Dus een duurdere machine zegt ook niet altijd meer vondst hoor. Maar het maakt het zoeken gewoon wat makkelijker. En dan bedoel ik met makkelijker dat je wat gerechten kunt zoeken. Dus dan sla je dingen eerder over, wat ook misschien niet altijd even goed is. Soms kun je gewoon beter alles graven. Een stukje van een blikje. Een deksel van een blik. Een muntschat die er nog in ligt. Nee, helaas. Dat is een beetje losse grond hier, dus ik kan niet echt een mooie pluggen maken. Ik dacht in ieder geval niet diep. Is dat het? Nee. Dat zit ergens hier. En dit. Hey, kijk eens jongens. Toch nog een muntje. Toch nog 20 centjes. Er ligt wel een korrel onder of zo. Ja, kan zomaar ook een goede vondst tussen zitten. Ik denk dat het lood is. Ja, een stukje lood. Een stuk lood. Kelpjes. Ik denk dat dit het is. Een mega klomp lood. Lood is natuurlijk ook leuk. Kun je ook inleveren, hè? Lood is een beetje, dacht ik, 1,20 € de kilo. Dus je kan het meenemen en in een bak stoppen. Koper ook, dat is nog meer waard. En dan kan je het, bijvoorbeeld na een jaar kun je dat inleveren. En dan verbaas je nog hoeveel je daarvoor krijgt. Ja, dat kan je ook doen met oud ijzer natuurlijk. Daar moet je alleen wat meer kilo's voor hebben om een beetje een leuk bedrag te halen. Koper is het meest waard. Dan heb je lood, aluminium. Nou, je zag wel het lampje. Dus je nu een beetje tegen groen aan zat. Dus dat betekent dat je vondst ongeveer in het centrum van je spoel zit. Ongeveer. Kant. Lijkt het. Ik kan het met mijn andere hand doen, want anders pakt hij mijn ring. De klassieker. Oh, hier, kijk eens. Even weer een muntje.
Hop, 10 centjes. Zo, toch weer een paar muntjes te pakken. Superleuk. En daar doen we het toch voor. Lekker een beetje ontspannen. Buiten lopen. Nou, als je nog wat muntjes en zo vindt. Hoe leuk is dat? Superleuk, vind ik. Nou, ik heb nog 1 baantje. Dan ga ik stoppen en dan gaan we even de wrap-up doen. Eens kijken wat ik allemaal gevonden heb. Dan ben ik ongeveer een uurtje, even ruim een uurtje bezig, denk ik. Voor de meesten is trouwens starten op het strand misschien wel het makkelijkste. En dan hoef je niet zo zwaar te spitten. En in gras is het gewoon ook handig dat je eigenlijk een pinpointer hebt, hoor. Kijk, als je die eerste weghaalt, dan pakt hij geen bierdoppen. Dus daar ben je in ieder geval al vanaf, want die liggen op dit soort velden zo gigantisch veel. Dus op zo'n veld als dit zou ik sowieso het eerste blokje weghalen. Dan ben je er gewoon hier lekker vanaf. Nou, tijd om de wrap-up te doen. Dus wat ijzer en wat blik. Vlugeldopjes, blik, lood, zeilringetjes, treklipjes en een ritplaatje van parfum. En 5 muntjes en een knoopje. En dat is bij elkaar 80 eurocent. Dus hij doet het. Zo, dat was hem. Even lekker gelopen met de first swing. Eerste first swing with the first swing. We willen binnenkort nog eens even ergens proberen. Maar hij werkt absoluut. Doet het hartstikke goed. Dus wil je echt gewoon je eerste machine even proberen. Perfecto. Als je wat meer wil investeren, koop dan vooral een pinpointer erbij. Zie met een grasmesje. Als je ook grasveldjes wil, dat je dan wat gerichter kan zoeken. Dan hoef je niet een heel groot gat te maken. Want dat is in het begin nog wel even lastig om goed te lokaliseren waar het zit. Maak vooral je gaten goed dicht. Geen gaten open laten liggen, want dan krijg je allemaal problemen mee met de hobby. Heel belangrijk. Kijk, dat er een beetje zand, klein beetje zand naast ligt, dat kan gebeuren. Dit waar ik nu was is vrij zanderige grond, dus dat zand ligt er gauw al naast. Maar goed, met 1 regenbui is dat allemaal weer weg. Het voornaamste is in ieder geval je gaten dichtmaken. En met een grasmes en alleen een pinpointer zou je in principe wel af kunnen als je dit soort veldjes gaat zoeken, want het ligt allemaal niet zo heel diep. Dus dan kun je vaak met je pinpointer het muntje zoeken of de vondst. En dan hoef je maar een klein gaatje te maken met een grasmes of iets dergelijks. Dat hebben jullie vast wel eens gezien in een video van mij. En anders zou ik zeker eventjes mijn video's kijken. En dan zie je mij dat vast wel doen in een video op een speelveld of een parkje of wat dan ook. Dat gebruik ik heel vaak alleen een pinpointer om het te zoeken. En dan met een grasmes eruit te halen. Als het dieper ligt doe ik het wel met een schep. Probeer het jezelf zo makkelijk mogelijk te maken. Dus ga ook niet met een mega panschop het veld op. Dat je echt zulke mega kraters maakt. Als je met een schep gaat, een mooi smal schepje. Meer heb je echt niet nodig. Nou, in ieder geval bedankt voor het kijken. En ik zie jullie hopelijk bij de volgende video. Tot dan. En vergeet natuurlijk niet te abonneren. En vond je deze video leuk, laat dan vooral even een like achter. Een comment vind ik ook hartstikke leuk. Ik reageer overal op. Dus als je een vraag hebt of wat dan ook, ik lees ze allemaal. Tot de volgende keer.